TC Rode timmert ook tijdens de zomermaanden flink aan de weg. 145 nieuwe zomerleden heeft de tennisclub al aan zich gebonden. Daarmee is TC Rode koploper van Limburg. Ja, daar zijn we heel trots op. We zijn nu aan het proberen om zoveel mogelijk zomerchallengers hier te houden. Zodat we dan eigenlijk voor de toekomst redelijk goed ervoor staan. En dan kunnen we daarna verder kijken of dat we misschien uit moeten breiden of hoe het qua capaciteit moeten gaan aanpakken, zeg maar. Maar voor nu is in ieder geval het doel om zoveel mogelijk van de zomerchallengers te behouden. Aangezien ze ook allemaal in een redelijk belangrijke groep zitten van 18 tot en met 35 jaar. Waar we eigenlijk dus in onze ogen in ieder geval de belangrijkste groep dan ook voor de toekomst gericht. Tennistrainer Don Mulders is content met de trainingen van TC Rode. Ja, het loopt eigenlijk hartstikke goed. Eigenlijk voor het corona gebeuren liep het al erg goed. Qua jeugd en ook qua senioren. Ja, en nou met de zomerchallenge, ja, dat is ongekend. Dus het is druk. Maar ja, fantastisch. Dus we hebben niks te klagen. Robert Heesen werd onlangs toegevoegd aan het trainerschilde van TC Rode. Hij staat te trappelen om aan de slag te gaan. Lijkt me een mooie uitdaging. Kijk, TC Rode is een club die groeiende is, waar heel veel gebeurt. En voor een trainer is dat natuurlijk wel heel belangrijk. Dat je op een club actief bent waar veel activiteit is en waar veel spelers ook toernooien spelen en dat soort zaken. Dat motiveert als trainer natuurlijk ook. Nou ja, dat gaat hier perfect, denk ik wel een voorbeeld voor heel veel clubs in Limburg. Dus dat maakt het voor mij als trainer natuurlijk ook wel heel interessant om hier te beginnen. Dus, ik kan niet zeggen, ik wil mensen van speelsterkte 8 naar speelsterkte 6 brengen. Er zitten natuurlijk heel veel andere factoren aan verbonden dan alleen training. Maar als ik mensen een jaar begeleid heb, dan hoop ik wel dat ze op het einde van een trainingscyclus tegen mij zeggen: oké, je hebt mij geholpen om een betere speler te worden, om het technisch beter te leren spelen, tactisch beter te leren spelen. Dat is mijn doel. Ja. Nou, ik ben er heel erg blij mee. Robert is hier zeker een toegevoegde waarde voor de betere spelers die nu zoiets hebben van nou, we trainen niet. Maar die toch graag wat verder willen komen. En ik denk dat Robert daar echt de man op de juiste plek is om daarvoor te zorgen dat die weer gaan trainen. En dat ze het plezier behouden.